is nu eigenlijk heel belangrijk dat de mensen een plek hebben waar ze elkaar kunnen ontmoeten. En we proberen dat te doen aan de hand van literatuur, vind ik wel belangrijk. We houden dus bijvoorbeeld heel veel auteurslezingen, we hebben leesclubs, we hebben samenleesgroepen, we hebben heel veel voorleesuurtjes. Om van die vreselijke muizen af te raken. Het is een pracht van een bib hier. Heel licht en heel vrolijk om hier te zijn. Ik heb hier ook al vaak mensen ontmoet. Dus dat is wel heel fijn dat je dat ook met een tasje koffie kunt doen natuurlijk. Ik vind het hier wel rustig en leuk om ook hier even een boekje te lezen. En er zijn veel werkers die ons komen helpen. Je kan op de computers opzoeken. Er is echt van alles. Het is een heel leuke bib. Wij zijn een districtsbibliotheek, dus we moeten er ook wel heel hard voor zorgen dat we alle inwoners kunnen bereiken. En daarom zetten we ook heel hard in op samenleesgroepen in de verschillende wijken, voorleesuurtjes in de verschillende parken tijdens de zomer. Dus het is heel belangrijk dat we als bibliotheek ook naar buiten komen. Ik wil graag iets doen met boeken. En zo ben ik bij Bib en Huis terechtgekomen. Het is eigenlijk een win-win situatie. Die mensen zijn blij dat ze nog eens een boek kunnen lezen. Ik ben graag met boeken bezig. En voor hen is het ook nog eens een sociale gebeurtenis. Er zijn mensen die soms gezondheidsproblemen hebben en die dan zeggen, die boeken zijn eigenlijk een beetje nog mijn redding. Zo houden we nog contact met de buitenwereld. Dus mensen zijn heel dankbaar. Het is maar een bewijs dat boeken eigenlijk niet isoleren, maar juist verbinden. Dat je eigenlijk mensen samen krijgt. Want de bibliotheek gaat natuurlijk over boeken, maar gaat eigenlijk nog meer over mensen. Jullie mij helpen. We zijn met best wel een grote groep vrijwilligers hier in Wilrijk, maar er komt zoveel terug. We krijgen workshops, we krijgen verwenmomenten en dat maakt het dan ook plezant, want op die momenten leer je ook je collega's kennen. Dus dan kun je dingen uitwisselen. Ja, en wat doet de koe? De bib leeft heel erg. Er is een samenwerking en dat maakt het heel interessant en plezant ook voor de kinderen. Ze kunnen dan een film gaan zien in Cinekids en daarvoor kunnen ze hier een verhaaltje komen luisteren. De academie werkt daar rond datzelfde thema en dat maakt het echt een levend iets hier. Een kloppend hart eigenlijk van Wilrijk.